Goedemiddag, althans voor mij is middag. Kan voor jou ochtend zijn of 's avonds, maakt natuurlijk niet uit. We zijn hier bij de laatste kaart van de Le Normand. Ik heb dit eigenlijk vanmiddag het filmpje opgenomen. Maar er is iets misgegaan en dus het begin staat er niet op. Nou, dus dat ga ik gewoon even overnieuw doen. Goed, de laatste kaart van de hele reeks, ook van de Expantis Le Normand, maar sowieso van de hele reeks, is de loop of het vergrootglas. Daar ga ik het over hebben. Nou, wat is er op te zien? Op de kaart van het vergrootglas is een vergrootglas te zien met daaronder 2 kaarten. Het vergrootglas richt zich op 1 van die kaarten. Nou, dat is eigenlijk het enige. Meer is er niet op te zien. Dus we gaan het hebben over het vergrootglas. Nou ja, een korte beschrijving. Kijk nogmaals naar deze kaart en bestudeer dit goed. Heb je geen duidelijk gekregen beeld de vorige keer met wat je wilt of wat je doet en deze kaart komt op je pad, dan betekent het dat het een focus komt en een nieuw perspectief. Dus er komt een focus en een nieuw perspectief. En daar ga ik het over hebben. Ja, dus wat het eigenlijk zegt, bekijk je problemen goed, ga er dieper op in. Dat is dus wat de kaart zegt. Dus bekijk je problemen goed en ga er dieper op in. De kaart gaat over focus. Focus jezelf op wat je nog niet hebt gezien. Dat is heel belangrijk. Ik wil er eigenlijk ook nog wel iets over zeggen, want ik heb natuurlijk nu een Nederlands boekje. En dat is anders, tenminste met het vergrootglas of de loop, om het zo maar te zeggen. En daar wil ik wel een kanttekening bij maken, want in de Engelse versie staat er eigenlijk heel iets anders dan in de Nederlandse versie. En dat vind ik wel erg jammer. Wat er dus in het Nederlands op staat is dat je op de linkerkaart let, als er zeg maar links een kaart bij ligt, ik zal het even voordoen. Als er ligt links een kaart en er ligt rechts een kaart, ik zal het even zo doen, dan kan je het makkelijker zien. Dan ga ik het even voorlezen wat er in het Nederlands boekje staat. In de reading moet je op de linkerkaart letten op wat je moet doen voordat je verder gaat. Dus deze, dus uitkijken voor het vosje, kijken wat je daarmee moet doen, dat je iemand niet kan vertrouwen, dat soort dingen. En dan kan je dus ook kijken van wat moet je daar dan aan doen, hè? Wat is dan het meest goede situatie om daar iets aan te gaan doen. En dan zegt hij in kaart aan de rechterkant, suggereert wat er aan het licht wordt gebracht wanneer je de situatie nog eens nader bekijkt. Nou, dat klopt dan wel met het Engelse versie. Nou, in het Engels staat er, het lijkt dat het om dit gaat. Dus het lijkt dat het om dit gaat. Niet van wat je moet doen. Nee, het lijkt om wat op dit gaat. Maar het gaat om dit. En dat vind ik eigenlijk subtieler. Mooier. Want vaak, zeker als je dus, vergrootglas is gewoon, dan ben je ook best wel verward van of dingen, denk van ja, gaat het nou daarom of gaat het nou daarom? Dus gaat het hierom? Dat heb je dan in je hoofd. Gaat het dan daarom? En dan kijk je hier rechts. Nee, het gaat om dat, om jaloezieteit. Of, nou goed, dat is best wel, vind ik subtieler gezegd, of meer tot de kern vind ik dat gaan. Maar dat vind ik dus persoonlijk. En dan staat er dus in het Nederlands boekje, ik zal het nog een keer zeggen, in een reading moet je op de linkerkaart letten op wat je moet doen. Nou, eigenlijk niet. Eigenlijk is dit dus de kaart wat het lijkt. En dit is de kaart wat het is. Dus hier moet je van uitgaan dat je iets moet doen. Weet je wel, dus dat vind ik zelf persoonlijk, ik ben sowieso, dit boekje heb ik helemaal nagekeken in een paar dagen. Ik heb er notities bij gemaakt, omdat ik toch er zijn een aantal kleine dingen waarvan ik denk, dat doe ik anders. Of dat staat toch anders in het Engels, of dat heb ik anders geïnterpreteerd, dat soort dingen. Dus daar wil ik toch ook wel een filmpje aan wijden. Maar goed, dit vind ik zo mooi en subtiel gezegd in het Engelse versie. Of ik heb dat zo overgenomen in mijn hoofd, ik weet het niet. Maar volgens mij heb ik het gewoon vertaald. En dus dan vind ik dat gewoon meer diepgang hebben. Dus dit is wat het lijkt, dit is wat het is en hier ga je aan werken. Oké.
Nou goed, het kan zijn dat het bij jullie anders gaat in readings. Ik hoor het wel, maar ik wilde het wel even gezegd hebben, omdat dat vind ik van de Engelse versie gewoon heel erg ontzettend mooi. En dat vond ik juist, ja, zeker met Expand of Lenormand, zijn nieuwe kaarten voor mij. En dan vind ik het leuk dat gewoon heel erg, dat ik daar echt wat aan heb. Dus ik had eigenlijk meer, dus net even een andere soort vertaling gemaakt. Dus ik had meer aan de Engelse versie wat dat betreft. Wat de kaart dus zegt, er moet dus een focus komen. En dat beeldt deze kaart heel erg mooi uit. Een soort Sherlock Holmes, je ziet het al op de kaart, die gebruikte de loop natuurlijk ook. Dus dat is wel super belangrijk, een focus. Dus opnieuw bekijken van wat er is gebeurd. Dat zegt deze kaart echt, geeft deze kaart aan. Heel goed bij jezelf naar binnen gaan. Wat is er gebeurd? Het kan ook jezelf over je eigen situatie slaan natuurlijk. Ligt het weer aan je vraag. Of over situatie wat met de ander te maken heeft. Of met de vriendinnen of werk, financiën. Nou, you name it. Jij kent jouw vraag. Dus jij weet precies waar het over gaat. En dus kijk dan ook, als je dan bijvoorbeeld 3 kaarten trekt. Of je hebt de grote Lenormand. Kijk gewoon om de kaarten, zeg maar de kaarten links en rechts. Die hier ligt. Of je hebt een 5 legging of een 9 legging. Dat maakt allemaal niet uit. Maar kijk dan gewoon naar de kaarten van links en de kaart naar rechts. Die er hiervan ligt, zeg maar. Dus de 2 kaarten die er opzij liggen. Goed. De korte beschrijving. Nou ja, ik zal nog even voorlezen. Bekijk je probleem goed. Ga er dieper op in. Had ik eigenlijk al gezegd. Deze kaart geeft aan dat je een probleem dat er nu speelt nader moet bekijken. Dus bekijk een probleem nu nader. Het is nu tijd om je te concentreren, te onderzoeken en te analyseren. Anders zie je iets over het hoofd dat niet zichtbaar is. Dat zou toch heel erg even zonde zijn, dat je dat niet zou zien. Nou, de kleinste details zijn van belang. Gebruik het vergrootglas om meer informatie te onderzoeken en te vinden tot wat meer duidelijkheid. Is al gezegd. Focus je dus op de kaarten ernaast om nader tot de kern te komen. Heb ik al gezegd. Bij het lezen is de kaart links van de loop ligt, is wat het lijkt, voordat je het specifiek bekijkt. De kaart rechts geeft aan wat er na het denken en zoeken aan het licht komt. Waar het daadwerkelijk om draait. Dat dus. Nou ja, de loopkaart kan ook een financieel of een juridisch onderzoek aangeven. Dat is wat Giro Marchetti zegt. Dus het kan goed gaan om een financieel onderzoek of een juridisch onderzoek. Dus dat kan je ook wel even in je, zeg maar, meenemen. Mocht je een algemene legging doen. Wat ik zelf niet zo vaak doe. Of eigenlijk haast nooit. Maar goed, stel je voor je wil dat wel doen. Of je wil een toekomstlegging doen. En zonder een vraag of wat dan ook. Ik vind het altijd zelf een beetje erg tricky. Lenormand vraagt nou eenmaal graag om een vraag. Maar goed, of een thema. Maar goed, dan kan je dat ook even in overweging nemen. Op het gebied van emotionele kwesties geeft het vergrootglas aan dat je het je te veel en eenzijdig richt op iets. En nu komt het, waar de kaart ook om betekent. Omdat je te obsessief denkt, kun je je niet meer focussen op duidelijkheid, zodat dit verduisterd blijft. Nou, de loop andersom, dan kan dus een waarschuwing zijn dat iets in de eerste instantie niet is wat het lijkt. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde. Het kan ook staan voor dat het contract wordt verbroken. Of het staat voor dat je te veel in je denken zit. Te veel in je denken. En dat je als een kringetje steekt, maar zeg maar als een doolhof. Want dat was ook wel heel erg in het denken. Dus dat je als een kringetje steeds met je gedachten zit. Laat het los, weet je wel. Dan kom je vaak beter ineens op een mooi idee. Ja, het kan ook zijn dat je op alle vlakken zout legt. Kan zelfs op obsessief denken slaan. Dat je geest vertroebelt, waardoor je niet meer helder kunt denken. Dus echt dat obsessieve denken, wat je ook wel eens bij stalkers ziet, dat soort dingen. Daar kan ook je vraag natuurlijk over gaan. Ja, dat als hij dan andersom ligt, dan kan je bedenken van oké, dat zal er echt wel op stalken slaan. Of in ieder geval, het ligt ook wel aan je vraag, ook wel vaak wat je binnenkrijgt als je gevoel. Maar dat het daarop slaat, dat kan zeker zo zijn. Goed, de loop in je dagelijks leven. Daar gaan we het, dus de loop in je dagelijks leven. Op dit moment. Heb jij je focus of kan jij je gewoon niet goed focussen? En
weet jij gewoon het antwoord niet. Bedenk je van, ik snap het niet, wat moet ik doen? Hoe moet ik het doen en wanneer en hoe en waar? En zit je echt heel erg na te denken. Het is niet zomaar dat je in een kringetjes loopt, hè, zoals de Dol of het park. K43, maar het is echt meer van dat je nadenkt van, ja oké, ik kan mijn vinger er niet op leggen. Het is gewoon één ding waar ik gewoon niet weet wat ik moet doen. En dat kan frustreren, weet je, want je denkt van ja, maar ik heb alles al gedaan, wat moet ik nu doen? En dus het is wel echt wel wat dieper gaan in je emoties en ook in je leven en in je spirituele reis, om het zo maar te zeggen. Dus dat is ook wel een ding, wat gewoon natuurlijk heel belangrijk is. En zeker in deze dagen, dat je denkt aan van ja, wat heb ik allemaal gedaan, wat wil ik allemaal nog gaan doen. Dat je daar heel erg op gaat focussen. Dus dat is eigenlijk wel dat het vergrootglas wel aangeeft. Ja, wat is er in je dagelijks leven aan de hand? Zodat jij daar heel erg over na aan het denken bent. Het kan ook zijn ten positieve. Het kan ook zijn inderdaad wat ik net al zei over het spirituele leven en je spirituele levenslessen. Dat kan natuurlijk ook heel erg goed. Ja, dan is eigenlijk nog de vraag, wil je echt dat het doorgaat zoals je op het moment verder, hè, zoals je op het moment aan het doorgaan bent? Of bekruip je een soort onderbuikgevoel van ja, eigenlijk wil ik niet doorgaan. Ja, eigenlijk weet ik het ook wel, dat het niets is wat mijn levenspad is. En ja, eigenlijk weet ik ook wel dat dit niet is wat ik wil. Dat groei, dat naar binnen gaan, dat reflectie naar jezelf toe, ja, dat heeft hier ook mee te maken. Dus dat is wel een ding van met dat vergrootglas, als je dat trekt, dat je daar gewoon enorm mee bezig bent. Wat natuurlijk al alleen maar goed is, weet je. Deze kaart is alleen maar goed, deze kaart zet je aan het denken. Dat is alleen maar goed voor je verdere levensloop. Ben je van plan om een contract te tekenen? Of een juridisch contract, financieel contract, ja, of een gewoon contract, of een werkcontract, maakt niet uit wat voor contract. Lees dan wel de kleine lettertjes. Ik kom daar dadelijk nog even op terug met de combinatiekaarten. Dat is heel belangrijk, want daar komt dit echt op terug. Dat is iets wat Giro Marchetti zelf heeft gezegd van oké, let eens op de kleine lettertjes, dat je echt alles goed naleest, zodat je echt duidelijk beeld hebt en dat het ook allemaal echt klopt. Vraag naar iemand anders om ernaar te kijken naar je contract, maar in ieder geval doe er wel iets mee als je deze kaart trekt. Dat is wel een dingetje. Wat ik net al zei, ik ga het nog een keer zeggen, dus het kan ook een indicatie geven in je dagelijks leven van een fiscale controle van de belasting. Daar zou je best wel blij mee zijn, not. Of een juridisch onderzoek. Ik zeg het even nogmaals, want het kan ook goed in jouw dagelijks leven zo voorkomen als dat het voorkomt. Dus verder met de tipkaarten. Natuurlijk weer de themakaart. Nou, een tip. Het themakaart. Ik heb weer even natuurlijk wat, voor de laatste keer zeg maar. Tenminste, de kaarten dat ik er altijd met het thema aan plakken. Het is dus voor het laatst. De Lenormand laat ik absoluut ga ik absoluut mee verder. Dat blijft altijd de hoofditem hier. En soms maak ik een uitstapje voor andere spirituele zaken. Waar ik denk, waar menig Lenormand kaartlegster ook mee te maken heeft. In ieder geval het spirituele item. Ik zorg altijd dat wat ik al zeg, de basis blijft en de hoofdmoot blijft altijd de Lenormand kaarten. Nou, het thema. Het thema, wat ik heb gedaan is, wat is de behoefte in je relatie? Dus eigenlijk is het een soort zelfreflectie, kaart 44. De loop wordt vergrootglas, een zelfreflectie van wat je wil. En wie weet heb je een relatie en wie weet denk je, ja, wat wil je nu eigenlijk in die relatie? Wat zou je gewoon het liefste willen? Dus het thema is behoefte hebben in je relatie. Hoe wil je het hebben? Simpel as that. Wat vind je belangrijk? Ja. Maak je dit wel eens kenbaar? Heel belangrijk. Er zijn zoveel vrouwen, zeker HSP-vrouwen, meiden, die dit niet kenbaar maken of die denken hij moet het maar ruiken. Nou, geloof mij, de meeste mannen ruiken dit niet en is dat ook logisch dat ze dat niet weten, want ze kunnen niet in jouw hoofd kijken. Dus maak je dit kenbaar.
Heb je hier al eens over nagedacht? Dat is ook nog een ding. Heb je hier echt wel eens een keer over nagedacht? Over als de relatie niet zo goed gaat. Of dat je denkt van het kriebelt een beetje. Of een beetje een irritatiegevoel. We hebben hier wel eens over nagedacht wat je nou echt werkelijk wil. Sta je wel stil bij wat je echt zelf wil, dus staat hier, zonder maar steeds aan de ander te denken. Dat is natuurlijk ook een ding, hè? Of dat jij dingen invult van daar moet ik voor aan een ander denken. Maar dat natuurlijk helemaal niet hoeft, dat die ander daar ook geen behoefte aan heeft. Of nou ja, misschien heeft die ander daar wel behoefte aan. Maar goed, dan nog, het gaat natuurlijk wel over jou en wat jij wil. En dat je dat daarna ook gewoon samen kunt smelten of voegen met de ander. Ik heb er gewoon een aantal vragen over, 10 vragen heb ik erover gesteld. En die ga ik gewoon met jullie doornemen. En vraag 1 is dus, waar heb je behoefte aan? Dus waar heb jij behoefte aan? Wat vind jij belangrijk? Schrijf het gewoon voor jezelf op. Je kan het ook aan je partner vragen. Je kan ook gewoon dat je een keer gewoon lekker, weet ik veel, een leuke middag hebt. En even, nou ja, wat ik al zeg, dat je heel erg aan het zelfreflectie bent, denken. En dat je gewoon die vraag aan jezelf stelt, waar heb ik behoefte aan? En dat je hem daarna ook, of eerst aan je partner stelt, waar heb jij behoefte aan? En dat je daarna aan jezelf stelt, waar heb ik behoefte aan? En je schrijf je het op. Misschien schrijf je het allebei op en stop je het in een pot. En dat je het daarna voor elkaar voorleest. Dat is ook een leuk idee. Als je beter je gevoelens kan opschrijven dan dat je ze kunt zeggen, kan je dat op een hele leuke, speelse manier doen. Dan vraag 2. Kan er over jouw verlangens gepraat worden? Vind jij dat er over jouw verlangens gepraat wordt? Of dat daarover gepraat kan worden als jij daar behoefte aan hebt? Dat is vraag 2. Ook weer een mooie voor die partner natuurlijk. En misschien doe je het in een glazen pot, jouw antwoorden en vragen. En bij hem ook, dat hij dat ook doet. En dan lees je het voor elkaar voor. Dat is gewoon grappig. Dan vraag 3. Waar houdt de loyaliteit op? En waar begint de angst voor het alleen zijn? Dus, hele goede vraag. Want er zijn ook wel een hoop relaties die toch wel op angst gebaseerd zijn en liefde. Zoals Estelle Kruijfen, zoals ik dat in een aantal filmpjes geleden zei. Estelle Kruijf zei, liefde is geen angst. Nou, liefde is geen angst. Dus aan jou is dus de vraag, hoe loyaal ben jij? En ben jij niet te loyaal? Waarom ben je dan te loyaal? Ben je dan bang om de angst voor het alleen zijn? Want een collega van mij zei, Yves, die zegt altijd, het is all één. Het is niet alleen, het is all één. Ja, dat is ook zo. Dus dat is mijn vraag aan jou. Nou, vraag 4. Vaak wil je partner je geven wat je wilt. Zeker in een relatie die gewoon heel de basis geven en nemen is. Dan is echt wel vaker dan dat je denkt dat de partner jou juist wel wil geven wat je wil. Maar simpelweg weet hij dus niet wat jij wil. Jij denkt dat hij het weet. Maar het gaat er gewoon om, zeg het gewoon. Weet je, dus vaak wil je partner je geven wat je wilt, maar simpelweg weet hij niet wat dit is. Omdat je het hem niet vertelt. Dus het is eigenlijk niet echt een vraag, maar meer van een gegeven. En dan kan ik daar wel natuurlijk op vragen. Zijn er dingen die je hem niet vertelt, die je graag zou willen? Dat is vraag 4. En dan hebben we vraag 5. Maakt hij je blij? Of zij? Ik wil even een hij voor hem. Maar dat kan ook een zij zijn natuurlijk. Hè? Ik bedoel, dat snap je wel. Dus maakt hij je blij en lachen jullie samen? Dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. Een dag niet gelachen, een dag niet geleefd. Ik heb er ergens een bloedhekel aan. aan dat een dag niet gelachen, een dag niet geleefd. Ik vind het zo, ja. Maar goed, in dit geval zou ik zeggen, ja, oké, het is wel zo. Want dat is wel in relaties zo, hoe heftig een relatie ook is. En dan heb ik het eigenlijk in de goede zin, de heftigheid van het woord. Er wordt altijd gelachen. Wordt er niet meer gelachen, dan dat is wel een dingetje om over na te denken. Dus, vraag 5, maakt hij je blij en lachen jullie samen? Dat is mijn vraag. En dat zou je gewoon weer voor jezelf kunnen
opschrijven of ja, gewoon over nadenken. Dat is het mooie van, dat vind ik ook wel mooi hè, met de kerst nu, dat je een soort bezieling hebt. En hoe mooi is het dan dat juist deze kaart als laatste, en dat ik het dan met rond de kerst het over deze kaart heb. Dat vind ik gewoon geweldig. Dat het net allemaal precies zo uitkomt zoals het uit moet komen. Dan vraag 6, heel belangrijk. Kun jij jezelf zijn in je relatie? Zo ja, hoe? En zo nee, wat is de reden daarvan? Ja, dat staat precies. Ik zeg nou precies wat hier staat. Kun jij zelf zijn in de relatie? Zo niet, wat is de reden hiervan? En zo ja, wat is de reden daarvan? Bezieling, nadenken. Vraag 7. Zijn we alweer. Ja, het is een goede nadenkles. Stof tot nadenken dit keer. Je relatie kan je heel goed spiegelen. Dat is vaak zo, hè? Vaak als mensen mij zeg maar van een reading komen, niet altijd, maar vaak merk ik, of soms merk ik, even denken, vaak of soms. Nou ja, laat ik het zo zeggen, komt echt wel veel meer regelmatig voor. Misschien dat ik zelf natuurlijk ontwikkel in mijn kaarten en in mijn spiritualiteit naar anderen toe. Maar ik merk, valt mijzelf op dat het veel meer naar voren komt dat mensen elkaar heel erg spiegelen. En dat het vaak is dat je bij elkaar blijft totdat je gespiegeld hebt. Ook dat het echt wel van relatieverslaving is. Daar heb ik het natuurlijk niet over. Maar over het algemeen spiegel je jezelf net zo lang totdat je het nodig hebt. En dan ga je verder. Of je blijft bij elkaar natuurlijk, als het goed zit. Maar goed, ik dwaal even af. Dus je relatie kan je heel goed spiegelen. Vaak zijn jullie die spiegel voor elkaar. Wat zijn de punten waar er in jouw leven nog aan gewerkt mag gaan worden? Welke punten mogen er aan jouw leven, dus aan jouzelf, nog gewerkt worden? De ander laat vaak zien in welk stuk van jouw ontwikkeling een gat zit. Ik heb even tussen haakjes geschreven een gat, niet letterlijk, maar wel een stukje, ja, bewustwording wat er nog niet is en waaraan je zelf iets mag gaan doen. Ik ga het nog één keer helemaal voorlezen, zonder daar in de reden te vallen. Dus ik ga nog één keer helemaal voorlezen. Dus vraag 7. Je relatie kan je heel goed spiegelen. Vaak zijn jullie die spiegel voor elkaar. Wat zijn de punten waar er in je leven nog aan gewerkt mag gaan worden? De ander laat vaak zien in welk stuk van jouw ontwikkeling een gat zit, waarin je zelf iets mag gaan doen. Nou, dat was dus vraag 7. Ja, we gaan diep. Dit keer, we gaan diep. 8. Nou, heb je met hem of met haar gedeeld wat je angsten zijn? Heb je dat ooit wel eens aan elkaar verteld? En dan hebben we het over gewone angsten, onrealistisch, realistisch. Maar gewoon, wat zijn je angsten? En ik bedoel hierbij dus geen hints, maar echt gewoon verteld wat je angsten zijn. En heeft hij dat of zij dat ook wel aan jou verteld? Of weet je dat nog niet? Weet je nog niet wat zijn angsten zijn? Dan, vraag 9. Heb jij een open en eerlijke relatie? Ja of nee? En als laatste, voel je je door hem gerespecteerd? Hoe belangrijk is dat? Voel je je gehoord? Voel je je gerespecteerd? Voel je geborgen? Voel je geborgen bij je? Gekoesterd? Dat zijn mijn vragen. Nou, dat was dus het thema. Ja, het was even diep. En ja, ik denk dat het toch wel ook wel een hoop bewustwording geeft, zeg maar. Dit soort dingen. Goed, mocht je het daar mij nog over hebben, met een spirituele reading, dan doe ik dat graag. Dan ga je gewoon naar mijn site www.healingsopafstand.nl. Ik geef healings, waar je dus ook spiritueel, dat soort vragen, moet dat nou zeggen,
Mensen denken healing, ja, healing is een healing, weet je wel. Maar vaak geeft een healing ook dat je, zeker als je spiritueel op weg bent, gaat een healing heel veel geven wat betreft, ja, moet ik dat zeggen, dingen opruimen uit je lichaam, maar ook geestelijk dingen opruimen, maar ook ineens een aha-moment krijgen en dat soort dingen. Dus dat is voor een healing ook heel erg goed voor. Maar spirituele readings geef ik ook heel erg graag. Als ik eerlijk ben. Dus dat geef ik ook heel erg graag. Maar goed, ik hoor het dan wel. In ieder geval, dat was het thema. En we gaan nu even iets luchtigers weer door het vergrootglas heen. Want we gaan het hebben over persoonlijkheidskenmerken. Nou, het vergrootglas of de loop, wat jij wil. Iemand die heel nauwkeurig is, gewoon heel nauwkeurig en er puntjes op de i zet. En een doordenkertje, een analyticus. Dat is wel, hij is wel een analyticus. Iemand die best wel ernstig kan zijn, maar ook vaak ineens met de goede dingen komt. En je van, nou wauw, daar heeft hij goed over nagedacht. Ja, daar heeft hij goed over nagedacht. En soms kan het onbewust zijn van diegene, maar hij staat er ook echt van. Hij kan heel scherp uit de hoek komen. Maar dan bedoel ik scherp wat betreft dat hij goede inzicht heeft. Dat is deze kaart. Is het een persoonlijkheidskaart? Dus daar gaan we nu weer mee verder. Is het persoonlijkheidskaart? Nee. Alle expanded Lenormand zijn dat niet, behalve de extra heer en de extra vrouw. Die zijn wel natuurlijk. Dat zijn wel personen. En wat voor werk past bij je? Daar gaan we. Nee, ik heb er dus een beetje over nagedacht. Nou, wat ik al zeg, Hero heeft het daar niet over. Het kan zijn dat jij nog denkt van, oh, ik heb nog een goeie, of bij mij is er dat en dat uitgekomen. Dat ik bijvoorbeeld dacht zelf van, ik wil weten wat voor werk bij me past. En de loop of vergrootglas kwam eruit. En dat je dacht ineens een ingeving krijgt, want dat kan heel goed. Hè? Je gidsen en engelen begeleiders kun je hebben ingeving geven of wat dan ook. En dat je dacht, dat is het beroep. Dan hoor ik het ook heel graag. Want daar denk ik van, oh, wauw, nou, daar leer ik weer van. Jullie leren niet alleen van mij, ik leer ook van jullie. Dus allemaal wederzijds. En nou, daar ben ik gewoon heel blij om. Dus, wat voor werk past bij je? Detective. Dus deze. Dat is ook logisch, hè? Regisseur, natuurlijk. Nou, analisten dacht ik aan. Analisten. Analyticus. Natuurlijk. Dus werken als laboratoriumanalist, dat kan ook. Je focussen en concentreren, dus dat soort beroepen, focus- en concentratieberoepen. Beroepen waar die focus en concentratie voor staat. Het uitpluizen van situaties, dat kan ook. Dus nou, ik ben benieuwd naar jullie antwoorden hieronder. Zet ze maar. Ik hoor het heel graag. En dan gaan we het hebben als laatste over de combinatiekaarten. Met de loop, het vergrootglas of hoe jij het ook wil noemen. Nou, ik ga even een Giro Marchetti dingetje zeggen. Dat heb ik hier liggen. Ik heb ze goed bij elkaar gezocht. Er zijn dingen wat Giro Marchetti zeg maar, dat echt heeft gezegd. Dus dat wil ik jullie niet onthouden. En dat gaat dus, wat ik net al zei, over documenten en over het kleine lettertjes lezen. Nou, ik ga je gewoon vertellen welke 3 kaarten. En waarschijnlijk weet je het al lang. Zeker de ervaren kaartlegsters. Maakt niet uit, ik ga het gewoon nog een keer noemen. Misschien dat je denkt, oh fijn, dan is het ter bevestiging. Of misschien denk je, oh, dat wist ik nog niet. Of je denkt, ja dat weet ik al lang, maar dat maakt niet uit. Weet je, dan hoor ik het nog een keer. Goed. Waar gaat het om? De kleine lettertjes lezen. Dus, ik sla er even 1 over. We beginnen even meteen met die kleine lettertjes. En dat is dus de ring. Dus als de ring er ligt, en dat is even niet dat er dan hier een ring ligt en daar ligt een andere kaart, dan heb je weer een andere betekenis. Nee, het is gewoon, je trekt eerst deze en dan trek je de ring. Dus zo hè, het is gewoon 2 kaarten. Nou, dan hè, en je stelt de vraag over je werk of een contract en dat komt er te liggen. Nou, dan is het van, kijk wel even naar de kleine lettertjes.
Dat. Dus de ring betekent ook contract. Dat wil ik gewoon even zeggen. Dus de ring betekent ook contract. En dit betekent, pas op, kijk even naar de kleine lettertjes. Nou, dat is contract. Wat betekent nog meer een contract? Dat is natuurlijk het boek. Dat betekent ook contract. Dus het boek betekent contract. Kijk even naar de kleine lettertjes. Gewoon weer hetzelfde. Even een Giro Marchetti dingetje. En dan hebben we de brief. Nou, dat is ook een contract. Ligt hij naast de loop, dan is het pas op, kijk goed naar de kleine lettertjes. Laat iemand anders het lezen ook, of wat dan ook, voordat je tekent. Of slaap er een nachtje over, of bekijk het contract even een paar dagen. Gewoon rustig aan, dan pas tekenen. Goed, hè? Dus nogmaals, welke kaarten betekent contract? Nou, ze liggen allemaal op een rijtje. Ook in de echte Lenormand liggen ze naast elkaar 25, 26, 27. Yay! Nou, dus dat betekent contract. Of 25, 26, 27. En zo. Kijken naar de kleine lettertjes. Dus dat. Nou is even een Giro Marchetti dingetje. Goed. Dan de wolken. Dus trek je eerst deze jongen met de wolken. Zo komt het dan. Dan staat hij, de dingen zijn nog duister. Je kunt je vinger er nog niet op leggen. Dus de dingen zijn nog duister. Je kunt je vinger er nog niet op leggen. Het kan ook zijn dat je de loop andersom trekt. Dat wil ik ook wel even graag vertellen. Met de wolken. Dus dat is zo. Dus eerst de loop andersom natuurlijk. Dus mensen die ook met andersom werken, net als ik, met het trekken van de kaarten andersom. Als je dat zo hebt, dus eerst de loop, dan de wolken, dan staat het voor stop met doemdenken. Je hoeft niet te doemdenken, dat is nergens voor nodig, stop daarmee. Oh, er is nog eentje. Die wil ik je niet onthouden. Dat is waar. Dat is namelijk de loop of vergrootglas. Als je die trekt samen met de sleutel. De oplossing is zo simpel. Even nadenken en dan zul je de oplossing ook gaan vinden. Kijk, dat willen we nou even horen op het einde van alle 44 kaarten die ik heb neergelegd in al die jaren. Goed einde. Nou, waar was die dan? Kaart 44, loop vergrootglas. Dit was het van de hele reeks van alles. Er is niet meer, het is voorbij. En goed, ik ga weer andere dingen doen, andere plannen met de Lenormand kaarten. Ook wel eens een uitstapje voor spirituele dingen. En die thema's die zijn er niet meer. Het is niet voor de kaarten apart. Dus ik vind het wel leuk om daar toch op een andere manier mee verder te gaan. Maar nogmaals, dat staat de Lenormand kaarten niet in de weg. Want dat blijft mijn kindje. En daar blijf ik het gewoon over houden. Dus de vragen erover hoor ik graag van jou. En voor spirituele readings hoor ik ook graag. En healings hoor ik ook graag. Ga gewoon naar mijn site of mijn e-mailadres. En dan spreken we elkaar. En dan wens ik jullie een super mooie kerst. Toe, 2020. Het is natuurlijk een andere kerst dan anders. Ik ben het helemaal mee eens. Het is gewoon anders, een raar gevoel. Ik hoop echt dat jullie, dat het toch gewoon een leuke kerst is voor je. Dat je er toch wel een goede herinnering aan blijft houden. En volgend jaar zijn er gewoon andere kansen. En ik hoop ook voor jullie. En ik ga er gewoon vanuit dat er gewoon mooie nieuwe kansen op je pad zullen komen. Dus een heel prettige, leuke, lieve, gezellige kerst. In een bepaalde setting, een bepaalde vorm voor jou gewenst en voor jullie gewenst. En natuurlijk ook een super oudjaar. En een heel mooi, bruisend, nieuw, gezegend, mooi, gezellig. Heel veel wensen uit zullen komen in 2021. Ik zeg het alvast. Er komen natuurlijk nog wat filmpjes nog hierna hoor, in het oude jaar, zeg maar. Hoe klinkt dat, hè, het oude jaar? Maar we gaan gewoon lekker weer vol gas. Mijn 6e jaar is 2021. Dat wordt mijn 6e jaar
voor de Le Normand. En ja, ik ben er als een kind nog steeds zo blij mee. En echt waar, elke dag leer ik onverminderd door dat ik denk, oh nee, toch weer anders. Oh, oké. Of oh ja, nee, dat had ik niet verwacht. Of nou ja, goed. Dus ik ben elke dag maakt mijn hart gewoon nog een sprongetje. Dat ik met die Le Normand bezig ben. Ik ben natuurlijk ook met andere kaartzetten bezig. Daar zat ik, of decks. Ik ben natuurlijk met andere decks ook bezig, maar zoals de tarot. Maar de Le Normand, dat is gewoon mijn alles hier, mijn kindje. En daar blijf ik gewoon bij. Dus hoe dan ook. Nou, dat was die. Super leuk dat je gekeken hebt. En ik zie jullie weer. Er komen nog filmpjes aan. Maar in ieder geval zou ik zeggen, leuk dat je hebt gekeken en fijn dat je ook zeg maar kijkt in 2021. Nou, tot kijken.